Hens, Ja. fijn dat we hier mogen komen. We kennen je alweer een aantal jaren in het vertrouwd gezicht op de versmarkt. En in Reduzem en met de kramen veel wijn en af en toe is het andere drankjes, een biertje bijvoorbeeld of wat anders. Ja. Je doet het bedrijf samen met je vrouw, Monique, heb ik begrepen? Ja, ik doe de wijnhandel. Ja. En Monique doet we staan hier achter een paarden en dat soort spul. Dus ik doe eigenlijk de wijnhandel. Oké. En hoe zijn jullie in Egem terechtgekomen? Nou, wij zijn in, moet ik even goed nadenken, 86 in Grauw terechtgekomen. 86. Ja, Monique komt uit Marsen en ik kom uit Twente. En ik zuil altijd hier en zo ben ik Monique tegengekomen. En zo zijn wij bij elkaar gekomen. Oké. En toen zijn we in Grauw gaan wonen. We hebben bijna 18 jaar gewoond of zo. En toen wilden we eigenlijk wel wat op de ruimte. Want er waren paarden in het beeld. En, Dat is gelukt. Het is behoorlijk gelukt, ja. Ja, en toen kwam dit. En ja, de plek is fantastisch. Ja, en ik heb begrepen dat je daarnaast bij Sligro werkt. Nu. Ja, nu werk ik part-time bij Sligro. Doe de wijnafdeling in Drachten. Oké. En ik doe dit erbij. En het is eigenlijk voornamelijk zomerwerk. Ik doe proeverij, ik werk veel samen met de Twirren in Innenwoude. Die hebben een grote Westlanden praam en dan doen we varende proeverijen. Oké. En de versmarkt natuurlijk. Ja. En met halen, dubbeldingen. Dus gewoon, als het met wijn te maken heeft, vind ik het meestal leuk. En je organiseert ook proeverijen, doe je dit dan hier? Of, Ja, dat doe ik en bij de hier. boot zei, wat je net al zei. En op de dus- boot en locatie. En je kan het zo gek niet bedenken. Ik heb wel eens op de kansel een wijnproeverij staan doen in het kerkje in Te Horne. Dus ja, het is gewoon heel leuk. En op allerlei plekken. En Ja. wijn en wijnspijs. Ik ben ook nog kok geweest, dus ik weet ook nog een beetje hoe dat in elkaar zit. Ja. En dat is het leukste wat er is. En doe je dat dan voor particulieren of voor bedrijven? Of alles wat je maar voor de handel komt? Voor alles. Ik doe het Oké. voor serviceclubs, voor particulieren, voor, wat had ik nou hier? Dus een brainstorm sessie van een of ander bedrijf. Ja. En die mensen die zei van ja, ik moeten die mensen eruit halen. Nou, ik haal ze op in Grauw met een boot. En we varen hier naartoe en we gaan aan het werk en daarna doen we wijnproeverij. Ja. Hoe leuk is het? Ja. Dat soort dingen. Dat zijn de leuke dingen. Ja, maar jij bent wel helemaal gericht vooral op wijnen, denk ik, en niet op andere drankjes. Dat is Nee. bijzaak. Nee, ik kan ook wel een bierproeverij doen als het moet. Ja, oké. En ik weet natuurlijk ook best wel heel veel van gedistilleerd. Maar ja, ik vind die proeverijen dat is altijd lastig. Want als jij een whiskyproeverij doet en je hebt dan zie ik mensen 2 keer een slok nemen whisky. En dan denk ik, ja, nou is je proefvermogen weg. Want je kan niet meer onderscheiden. Dus het meeste dan, dat vind ik het leukst. Ja. En daar valt ook dagenlang over door te praten. Ja, Dat maakt dat niet is uit. Ja. Heb je nog een leuke aanbieding voor de... Voor de kerst? Ja, Jazeker. nou, Ja, haha. Je moet gewoon lekker een mooie, volle rode wijn hebben. En dan pak je wat zit je pakken? Wat hebben we nog? Ja, vanaf mooi Portugees. Fuza. Fuza en Bright. Dit is dan de witte variant, maar daar is ook een rode van. En dan heb je een mooie Portugees. En die kan bij jou alles qua rollade, rundvlees, alles met een beetje smaak. Want meestal zijn de kerstdiners niet heel licht. nee, meestal niet. Hè? Dus dan moet je een beetje wijn hebben, een beetje power. En dan heb je voor relatief weinig geld, dus 7 euro, heb je heel veel wijn. Oké. Portugal, een interessant land. Nou, dank je. Dit Alsjeblieft. waren mijn vragen, want ik weet niet of jij nu verder gaat. Nou Hens, dan willen we natuurlijk wel even een kennisquiz met jou doen. Ja. Weet jij hoe lang het duurt voordat een druivenstronk druiven produceert waarvan je wijn kunt maken? Ja, 3 tot 5 jaar. Goed zo. Weet jij waarom er meestal geen jaartal op een fles mousserende wijn staat? Ja, want dat samengesteld wordt met meerdere wijnsoorten. Vaak is het ook dat de wijn wordt geproduceerd en dan gaat die
terug in een coöperatie, bijvoorbeeld in Champagne zitten. Dan gaat de wijnboer oogst de druiven, brengt ze naar de coöperatie maakt de basiswijn. De basiswijn komt terug naar de wijnboer en die gaat de champagne maken. Het is nooit meer helemaal hetzelfde, want die kan ook een beetje van vorig jaar erbij doen. Want dan voor dikte, volume, whatever. Welke wijn past er het beste bij een klassieke carpaccio van rundvlees? Dat is een voorgerecht. Dus voor mij moet het licht zijn en fruitig. Want het heeft niet heel veel smaak. Van alles. Bij een horizontale wijnproeverij proef je wijnen van 1 jaargang van verschillende wijngaarden. Wat is een verticale proeverij? Hetzelfde wijngaard, maar dan verschillende jaren. Waar komt cava vandaan? Cava komt uit Spanje, gemaakt van de Viura-druif. En hoeveel druiven gaan er in een fles wijn? Ja, een fles wijn is 0,75 ongeveer. Ja. En je hebt ongeveer 8 kilo nodig voor een liter wijn. Dus 6 kilo. Zoiets. 700 druiven. Nou, je bent geslaagd. 700 druiven. Ja, ik heb ze nooit geteld. Ik denk alleen maar in kilo's. Dankjewel. Nou,